Goshal, que even Goshal, bijna tanshu, meret uit qua. Dat when we hadden, het kerst door dat hij niet zo bij dino, niet vijver, dat hadden gram maar kwaad, aral familie die kwaad had, ik heb dood bedrijf wil was. Ik heb kunnen een tikoos. Wat loos het doen? Tede pe boele, dau pe boele. Hoe het drie wist hoe ik het. Ja, ik heb dat vast gedaan. Ah, nee, maar hoe zeg ik aan het woord, is dat ook? Hoe dat? Close? Ja, ja, ik ben kloos. Ja, Ja. Ah, we hadden een paar keer pendel waar ik de nieuw sta. Ik heb man toen stak er bij zeil dan echt. Ah, hoe wil je kende hoe de Pak je pendel fris? Ah, forza de pendel daar staat dat. Scarse de beher شوية سكارسة de beher Verboos? أخروي. Oh, ik heb ja, er is een boord, is je pendel. Ja, we zijn blij met kind. Ah ja. Waarom? Daar hebben we de glip in Islam. Glip? Oké, ja, ik heb dat. Dat was crazy. Oké, non, pendel is zeker, non. Maar ik was zelf met zo'n bij lood dat ik goed schreef, kolo, je bij hoogte, maar ik pas een pil. Ah ja. Dat je wat zo was. Ja. Goed, dus bij daar de Goliath Close aan patel. Kijk. Oh, dan. Ik heb ze bij je nu met de. Die was nu schip bij Non. En dan? Maar die Goliath Close, die voelen wel en daar is dan geen plaats aan. Ja. Stak een paar euro. Ja. Maar je had triste que tu m'as résolu. Dis, si tu barres quand payer bien les accords de. Ja. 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 Oh ja, die voelen wel gewoon, reis dan kilo en ten rouw en tien. Ah ja. Maar hierna, ik heb dat zeer kurut. Ja. Ja. Ja, kunnen. Ja. Maar die gisteren hebben we nog op een horizon. Elkaar, ja. Oh, ja. Is flair. Mijn vrienden hebben ze dan gewoon naar shopping. Ja. We hebben gekozen in de naam, ja, heel flair. Bij ja, gisteren, dat word je me nooit. Nou. Pour le moment, is dat je een door een tien, is ook een tien. Ja, die mij door plus qui j'en a Ja. danté. Ja, dat is wel. Dat weer en dan wel. Je aan doet zich aan de gola, en doe dan ze. Ja. Hoe ja. Ah ja, zo dat. Ah ja. Rafoli zijn dan dat. Perak, doe ik. Zo'n keperak met Ja. Achara, ça a besoin de va do loger. Do prix est dans ça. Ja. Oui. La ini me pas ver, la ini te quer, pas c'est pour mener pour le dos. Oh ja. Ah, ja, Ja. donc c'est là.